everyone and welcome to this new introduction video. Today I will show you my new collection and it's all about Christmas. So let me show you some stamps with all different kinds of animals, but also some lyrics and a stencil, and they're in English and also some in Dutch. I will translate that in Dutch now. Hallo allemaal! En leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Vandaag laat ik je zien mijn kerstcollectie. En bestaat uit verschillende figuurtjes en ook wat teksten. En deze keer in het Engels, maar ook in het Nederlands. En er is ook een leuk stencil bij. Laat ik je gauw zien. Kijk je mee? Okay, let's start in English with the first one. And this is the mouse. I've called it Mouse One Christmas. Maybe there's another mouse coming, but this is the Christmas edition of the mouse. Aren't they cute? And here you can see the stamps. Then we have addition to the funny animals, and I've called it Funny Animals number 5 Christmas, with a Highlander, a rhino, a tiger, and as you can see I've separated the paws so you can place them anywhere you like. Then I've made a Christmas edition for the birds. So birds for Christmas, with all funny birds in funny conditions hanging. And here you can see the stamps. You can place them clouds anywhere you like. That's birds. And another one, it's owls. Owls for Christmas. I've made maybe some other owls, but they will come later. So here, owls Christmas, with 2 owls and some decoration. As you can see, I've all made them separate from each other, so you can place them anywhere you like. The circle is loose from the owl and all accessories. That's the owl. And we also have some stamps with the texts. Do not open until Christmas. Happy holidays. Merry. Official cookie tester. Always nice with the funny animals. For example, be jolly, joy to the world, New Year, be naughty, save Santa the trip. Oh, what fun, and Christmas. And here, dear Santa, let me explain. And these were all separate from each other. You can see them here. Let's shake them down. All separate letters. Sorry. All separate letters, and you can make them as a package with here the bow. And of course I have made a stencil. Merry Christmas and Holly Jolly. And here you can see these are just for support, and you can cut them loose if you want to use them separate from each other. That's for that in English. I will show you some samples later on in this video. Now in Dutch. Laten we achterstevoren beginnen met eerst het stencil, kerst en dingeling. Ik weet niet waar het vandaan komt, maar ik heb ooit zo'n dingeling kerstsfeer. Ik weet niet meer waar het van was, maar zo kun je dus leuk op je tekstje gebruiken. Ook hier weer van die supports, die kun je losknippen. Dan heb je gewoon het losse woordje tekst wat je overal op kan gebruiken. En een dingeling los of aan elkaar, net wat je wil. Dat is het stencil. En ook in het Nederlands heb ik teksten erbij. Nieuwjaar. Ik wens je een vrolijk eind, een goed begin en een jaar volkomen naar je zin. Gelukkig, gezellige, fijne kerst en een geweldig nieuwjaar. Wees goed voor jezelf en lief voor elkaar. Kerstmus. In plaats van kerstmis. Kerstmus. Dingeling kerstsfeer, daar heb je hem weer. En wij wensen je een fijne kerst. En maak er een mooi nieuw jaar van.
Hier ook weer allemaal losse letters. Dus je kunt een stapeltje maken. Je kunt ze naast elkaar doen, net wat je wil. Hier zie je ze allemaal los. En je kunt er ook cadeautjes van maken. En dan doe je zo'n strikje erop. Dat zijn de teksten. En ik liet je net al zien de uiltjes. Uiltjes nummertje 4. Dus heel misschien komen er nog 1, 2 en 3 aan. Als jullie ze leuk vinden. Alle accessoires zijn los. Dus de ring is los, het blaadje is los en het uiltje is los. Dus je kunt zelf alles samenstellen of apart gebruiken. En hier van de Birds nummertje 4. Ook een kerstversie daarvan. Eentje die bungelt aan de kerstverlichting. Eentje met een kerstbal. En hier heb je van die wolkjes om een beetje actie te geven. Die kun je daar los bij zetten. En de Funny Animals heeft ook een kersteditie met de hooglander, de neushoorn en de tijger. Waarbij de pootjes ook weer los zijn, zodat je ze makkelijker kan stempelen. Ik had het idee dat jullie dat wel fijn vonden. Dus je kunt hem om de hoek zetten voor zijn gezicht of net hoe je het leuk vindt. En hier de muis. Muis nummertje 1, Mouse 1 en de kerstversie. Met de losse stempeltjes. Nou, ik ga gauw aan de slag om wat voorbeeldjes voor jullie te maken. En die plaats ik hier zo achter deze video. Tot zo! So here I am back again with some examples. Let's start with the funny animals. I've made this one with the tiger. As you can see, the paws which are loose from the face, you can place them anywhere. This is in Dutch Christmas and some Dutch text here. For the background, I've used the stencil and some embellishment mousse from Nouveau and also a pearl pen for some extra shiny gloss to it. That's the tiger. Then here I have made a tag with craft paper and put on the rhino with the accessories from the owl later on. And the text balloon, of course, from the basic collection. Here I've used all the letters separate with some embossing powder. I like this. That was the white one. And here I have made a very shining one with some glitters and some pearl pen and then in gold. And also some embellishment in the pink color. And with the Dutch stencil. Let me translate that quick for the Dutchies here. Dus ik heb hier het ballonnetje gebruikt van de tekstballon van de Basic collectie. Dingeling kerstsfeer heb ik daarop gestempeld. En zoals ik je net liet zien, wat glitterproducten, wat gouden producten. Om het stencil, wat ik hier had gebruikt, in zijn geheel. Kerstdingeling. En de hooglander heb ik gekleurd met de Copic markers. En hier de losse letters met de poeder, de embossing poeder van Ranger. En ook weer de leuke tekstballon. Deze losse die zijn trouwens van de uil. Laat ik je zo even zien. Zoals je kunt zien, hartstikke leuk die losse pootjes. Je kunt ze zo bovenop die letters zetten. Kerst. Gezellige kerstmus. Wat een leuke woordspeling. En hier heb ik ook wat embellishment mousse gebruikt voor de achtergrond. Dat zijn de Funny Animals met hun bling bling. En nu over naar de uil. Hier heb ik allemaal losse uiltjes gestempeld. Ik heb de oogjes wit gemaakt. En ik heb zo de
oogjes, de pupillen, verschillende kanten op laten kijken. Official cookie tester, oftewel een officiële koektester is de uil, zeg maar. Dus ik heb hier een poppetje, heb ik hem half af laten eten en opgeplakt. Ik vond er wel humor. Dus deze en deze voor de grote. Ik heb dat ringetje dan gestempeld op kraftpapier. De lijntjes, die heb ik met embossing gebruikt. Dus dat witte ook weer, die witte embossing. En dan de losse accessoires heb ik daar los opgeplakt. Een beetje vintage look. Dat komt van het Paperpad Vintage Spring. Nou, het is geen spring, het is kerst. Maar ik vind het erg leuk om wat andere kleuren dan traditionele rood en groen te gebruiken. Dus ik vond deze wel heel erg leuk. Het randje heb ik dan bewerkt met de stressoxide. Even weer over onze Engelse vrienden. Here you've seen some examples from the owls. I've used here embossing on craft paper and put those separate accessories on some 3D foam. Okay, and here I've used a stamp with the small owl, colored the eyes white, and then you can place this cute eyes anywhere you like. Official cookie tester, as you have seen, he ate half of his arm. Okay, and let's go with the mouse. Yeah, the mouse is next. The mouse I have here. And start with the English ones. Here I've colored the mouse with my Copic alcohol markers. You can use any marker you like, but alcohol markers gives a really great detail to it. And as the background, I've used some paper of my own paper pad. That's this one, design paper and push out sheet, and it's from the Arctic winter collection with all different papers and all like this for the winter. And I've had some fish. Oh, here are the fish with the winter hat on. And there are also some push out winter characters like this. These papers are great to use in a winter setting. Be naughty, save the Santa the trip. That's the text stamp I've used. And here is in Dutch with the red one. As you can see, you can make all great combinations with all the letters. And here is another one with all the bears at the background. And do not open until Christmas with all the gifts. And here in Dutch with the red stocking. I go over in Dutch now. Hier heb ik dus het achtergrondpapier gebruikt van mijn collectie van het designpapier, liet ik je net zien. Dat is deze. Allemaal winterse effecten. Dus die kun je heel erg leuk gebruiken met deze muis, waarbij je zijn das om heeft. Of zo in zo'n wollen sok. Hier zie je mooi de letters. Die kun je ook op elkaar zetten als een soort van blokken. En aan de andere kant heb ik het in blauw gedaan. Ook met zijn das om. Ingekleurd met de Copic alcoholmarkers. En je kunt iedere marker gebruiken die je daarvoor wenst. Wel eventjes opletten dat je het goede papier gebruikt. Voor de alcoholmarkers heb ik dat ontworpen color card papier voor markers en color pencils. 250 gram. Niet te verwisselen met de color card. Dit is voor aquarel techniek, dus voor water, en dit voor de
alcoholmarkers. Ik zet nog wel eventjes de artikelnummers hieronder. Dat was de muis. En dan hebben we er nog eentje te gaan. En dat is de Birds Christmas. En die zie je hier. Ik heb hier heel veel verschillende technieken gebruikt. Met ook weer de basic collectie van de rondjes. Die ik je in de vorige serie liet zien. Dat is deze. Die zijn ontzettend leuk te gebruiken als achtergrond. Ringetjes en embossing zoals je ziet. En daaroverheen heb ik sprays gebruikt. En die sprays die heb ik zelf gemaakt met een Nuvo Embellishment Mousse. Ik laat je dat later zien. Ook weer de vogeltjes ingekleurd met de Copic markers. Be Jolly is ook weer zo'n tekststempeltje. Wat ik gestempeld heb op de tekstballonnen. Die kun je ontzettend leuk gebruiken voor alles. Dus ook voor de kerstserie. En dat is die. En dan voor deze andere vogel heb ik deze leukert gemaakt. Hier de achtergrond natuurlijk met Holly Jolly. En hier Merry Christmas. En op zijn kop gestempeld. En ook de tekst op zijn kop, want dat leek me wel heel erg leuk. De achtergrond is ook weer een techniek met Nuvo. En met de Pearl Pen. Ik zal je zo meteen wat laten zien. Hier heb ik wat over is gebleven. De letters, die zijn natuurlijk als kraft. Want als je het erop legt, blijft het kraft over. Daarin heb ik met edding, gouden edding pen, heb ik al die leuke rondjes gemaakt. Voor een extra effect. Over in English. Here you can see my examples I've made with the birds. I've used, as you can see, some gold details from a pen from edding. And I've used my text balloon stamps. And for the background, the circles. That's for the examples for now. Let me show you some techniques. Tot zover de voorbeeldjes. Ik laat je even wat technieken zien. Oké, laten we beginnen met het kraftpapier. Want dat geeft gewoon een heel mooi effect met Nuvo Embellishment Mousse. Ik heb ook chalk mousse en dat is een mat van kleur. Ik heb hier het stencil Merry Christmas gebruikt. Dus dat ga ik gebruiken. En wat belangrijk is, je kunt ze natuurlijk vastplakken, maar omdat het niet echt ruimte heeft, want dan mis je eigenlijk de letters, heb ik gebruikt een spray. En dat is deze. Een stencil spray. Je moet het van een afstand een beetje, op de achterkant natuurlijk, insprayen. En dan gaat het zo plakken. En dan kun je hem gewoon goed positioneren. En blijft hij ook vastzitten zonder het papier te beschadigen. Zie je? Dus zo kun je het goed bewerken. Ik ga gebruiken van die simpele tamponeerkwastjes. Dat zijn deze. Van die hele stugge. En het is van, wat staat erop? Hobby and Crafting Fun, uit Hobby. Hier het nummertje. Komt via Craft Emotions. Ik weet niet of jouw winkel ze heeft, maar dan hebben ze vast nog wat andere. Zijn eigenlijk tamponeerkwastjes. Die ga ik gebruiken. En ik ga ook gebruiken mijn sprays. Dat zijn deze. Die heb ik in de 3 verschillende kleurtjes. Wat moet je daarvoor doen? Je neemt wat mousse. Die stop je in zo'n flesje. En die kun je gewoon los bestellen van die losse spraybottles. Hier nog even het nummertje. Die worden zo geleverd. Een leuk dopje erop. Beetje water erin en dan heb je je eigen spray. Dus dat gaan we gebruiken. Nou, laten we maar beginnen. Welke kleur gaan we doen? Laten we het in het roze doen, denk ik.
Hebben we al roze gebruikt een keer? Ja, we gaan roze gebruiken. De mousse. Okay, I'm going to use this stencil. I've sprayed it in, as you can see. Where did I leave the spray? Okay, here. This stencil spray. You can spray it in, and it glues to your paper, and you can easily take it off. Some little brushes, hard brushes, cheap hard brushes, as you cannot use them for anything else. Let's use the pink one. All the lumps out of there. Een beetje de klontjes weghalen. En dan gaan we er zo overheen. Nou, laten we verschillende kleurtjes gebruiken. Dat is misschien wel leuk. Dit is het een beetje de shiny one. And let's use some mousse, de chalky one. We gaan ook een beetje de matte er doorheen gebruiken. Dan zie je een beetje het effect. Even een ander kwastje. Dat is echt wat natter, zoals je kunt zien. We willen echt wel een beetje hoogteverschillen creëren. Want anders geven de letters ja, niet genoeg body, zeg maar. Dat laten we heel eventjes drogen. En dan zien we zo het resultaat. Oké, I've let it dry for a bit. Ik heb het een beetje laten drogen. En dan gaan we even kijken wat het resultaat is. Dan halen we voorzichtig het stencil eraf. En hier zie je het effect. A little bit shiny and a little bit matte. I'm going to let it dry for a bit extra, and maybe I can make some decorations on the letters on the inside. Dus ik heb het een beetje laten drogen. Nu laat ik het nog wat verder drogen, zodat die verhogingjes ook wat steviger worden. En dan kun je ook de binnenkant nog leuk een accentje geven. De stencil eventjes op tijd goed schoonmaken met water. Anders dan trekt het materiaal in jouw stenciltje. En dan is het gewoon wat lastiger voor gebruik. Nou, het is al een beetje droog. Dus ik ga even met die edding gel roller. Dit is een gouden. Ga ik wat accentjes aangeven. Dit zijn rondjes. Maar je kan alle vormpjes nemen die je leuk vindt. I'm going to draw some details with a gel pen. This one's from Edding. To make it a little bit more interesting on the inside of the letters. Like this. I think you can get the idea. And it looks like this. So this is a technique with the mousse, the chalk one and the embellishment one. That last one gives it a little bit of shine, which is great for Christmas. And now let's make some spray examples. We gaan even wat sprays gebruiken die ik had gemaakt. Because the sprays are very liquid,
it can go under your stencil. So first I'm going to use some snow effect. That's from Craft Emotions. And with the same technique. Dus ik ga dezelfde techniek gebruiken als net. Maar dan met het sneeuweffect van Craft Emotions. Om een beetje body te geven. Anders loopt het, de spray zo achter jouw stencil door. Ik heb dus wat sneeuweffect erop aangebracht. Je kunt verschillende manieren daarop aangeven. Dus rondjes of rechte stroken, net wat je wil. In het begin een beetje rondjes is wel handig, want dan komen ook alle contouren goed bedekt. Dus dan krijg je mooie contouren, zodat je de letters goed kan lezen. Ik laat de stencil nog even erop zitten. I'm going to leave the stencil here. And when you leave it like this, as you can see, the color goes underneath. You have to shake it a little bit to make it work. So here I'm going to use the pink one and spray it on. Then I'm going to dry it. Ik heb het tussendoor eventjes droog gemaakt. Het is maar kraftpapier, dus het kan niet heel veel water hebben. Dus ik doe laagje voor laagje en dan heel even wat droog maken. Ik wil nog een klein beetje meer kleur geven. En misschien wat uit laten lopen. Make some drips here. And dry it again. En voor een beetje goud effect vind ik het leuk, zoals ik het ook had gedaan bij deze. Dit is dan een vrij strakke, om wat goud effect aan te brengen. I'm going to use some gold pearl pen. I like this. And a brush. Maybe some here. Let that dry for a bit and then quickly take your stencil off. We laten nog een klein beetje drogen en dan halen we snel dus het stencil eraf voordat het eigenlijk een geheel is geworden. And here you can see, I think that's amazing. You can make really great backgrounds with it. Ik denk dat het wel echt heel erg leuk is. Nou, je kunt nog veel meer details natuurlijk aanbrengen. Maar het leuke is dat je echt wel ziet dat er een dimensie is ontstaan bij de letters. Wat goud, wat sprays. En natuurlijk kun je ook gewoon kleuren. Zoals ik jullie liet zien in de basic video. Je kunt de mousse met een penseeltje opbrengen. Maar hier heb ik je laten zien hoe je dat kan doen met de brushes en de sprays. So I've used the sprays I made myself with some water and the brushes for different
results, as you can see. It's gonna be a pink Christmas, I think. And I also finally got some time to work in my big journal. That's a journal from Ranger, with all different kinds of papers. And let me show you. Here I've made a page with the birds, the Christmas birds, and used also the basic stamps, the circles. And here I've used the rhino and this stencil, Holly Jolly Merry Christmas, and gave it some Nouveau embellishment mousse. Dus ik heb hier weer eens een keer mijn journal erbij gepakt. Ik heb nog een paar pagina's te gaan en dan is die vol. Ik liet je net zien de birds. Daar heb ik deze mee gemaakt met de stempels van de cirkels. Deze heb ik gestempeld. Ik heb het ingekleurd met verf. En hier het stencil gebruikt met de Nouveau embellishment mousse. Next I would like to show you how I color with my Copic markers. I'm coloring this mouse using gray Archival ink and some grays like this. For the ears and the nose, I'm going to use some pinks, and for his scarf this color. I've made many tutorial videos about coloring. I really like my Copic markers, but you can use any alcohol markers you have. Why the gray? Because I think it's subtle. The mouse is gray and I can make sharp black lines if I like with a fine liner. Dus ik heb net liet ik je net zien welke kleuren ik ga gebruiken voor de muis. De muis is grijs. Je kunt ook een roze muis maken wat je wil. Maar omdat hij grijs is en sowieso stempel ik graag met grijze inkt, zodat er niet van die harde lijnen overkomen. Wil ik nog zwarte lijnen maken, maak ik die wel met een fine liner. Dan kan ik gewoon over de grijze lijntjes heen gaan. Ik ga verder geen commentaar geven. Ik heb net de kleurtjes laten zien, dus laten we aan de slag gaan. I will not comment in this video, so take a look and relax and see how I color.
En hier het eindresultaat. Zoals je kon zien heb ik ook wat potlood gebruikt. Zo'n vulpotlood is dat. Het heeft altijd een fijn puntje. Dan kun je wat haren aangeven als detail. As you can see, I've used some pencil for details from the hairs. And that was so far the tutorial. I've drawn a mouse, made a background with different techniques. And the stencil of Merry Christmas. En natuurlijk ook weer het muisje. The birds. Deze kant. So far this collection with the stencils, Merry Christmas, Holly Jolly, sorry. Het stencil, kerstdingeling en de stamps, de stempels, mouse, de tekst, Dutch and English, funny animals en de owls. Oh, almost forgot the birds. Oké, bedankt voor het kijken naar deze kersteditie. De stencils en natuurlijk de verschillende stempels. Ik hoop dat ik je heb kunnen inspireren voor hele leuke creaties te maken. Tag me even als je post op social media. Ik ben natuurlijk weer reuze benieuwd wat jij gaat maken. Thanks for watching. Hope you enjoyed my video about this Christmas edition with my stencils and all these stamps with also English words with it. Please tag me at Carla Creaties when you make a project with it. Really enjoyed watching what you're making. So thank you for watching and have a great Christmas creation. Till next time. Tot de volgende keer. Groetjes. Doei!